Je hebt Minecraft Java editie en Minecraft Bedrock editie. Maar tussen die twee versies zitten heel erg veel verschillen die je nooit zou verwachten. En Santino en ik zoeken vandaag uit wat die verschillen zijn. Santino, we beginnen met Java. En je zet dus een anvil op een touwtje. En dan, dan blijft hij gewoon staan. Oké, en bij Bedrock gaat dan het touwtje kapot? Nee, ook niet. Precies maar hetzelfde. Dit is sowieso onlogisch. Dit is super onlogisch. Dit is wel echt het sterkste draad dat ik ooit heb gezien. Summon een end crystal. Ja, dat kan je dus allemaal doen met een command block natuurlijk. En hij summent er heel erg veel. Oh, ik denk dat zijn Minecraft gaat crashen dadelijk, hoor. Uh-oh. Ja, dit als je laat ontploffen wel, ja. Oh, dit wordt wel een vet vormpje zo. Oh, dat is wel apart. Dat gebeurt dan. Ik bedoel, die dingen ontploffen. Oké, hij gaat weer hetzelfde doen. Ender Crystal. Oh, daar heet het ook anders dus blijkbaar. Want in Java was het volgens mij End Crystal. Ender, End Crystal. Maar dus dat is al een klein verschilletje. Maar hoe gaat de ontploffing zijn? Gaat die hetzelfde zijn? Of wat gebeurt er? Oh, het is een heel andere soort vorm. Dit ziet er heel erg raar uit. Ja, maar dit is toch niet normaal, zou je zeggen? Of wel? Nee, tuurlijk niet. Dit hoort toch helemaal niet. Oké, het ziet ook heel anders uit. Gaat hem laten ontploffen? En... ik ben benieuwd. Wat? Wow! Oké. Dat is best wel een groot verschil met elkaar. Dat is echt niet normaal. Oké, een waterbucket op wol in Java. Waar heeft dit iets mee te maken? Oké, je hebt daar een pixel. Het hoekje. Ja? Oh, dat komt er dan overheen. Oké. En nu? Het zal wel. Oh, kun je nu zeg maar zonder damage vallen? Is dat het? Ik weet het niet hoor. Omdat er één pixel zit misschien. Hoor, tuurlijk weer. Ik weet niet. Ik heb het ook nog nooit gezien. Ik denk wel dat het echt werkt als hij het echt allemaal getest heeft. Oké, Bedrock. Hey! Dit is precies hetzelfde. Of niet? Is het anders dan toen net? Zit de pixel eentje naar achter? Volgens mij klopt die pixel niet. Oké, ik ben benieuwd of dat hij het gaat overleven, man. Nou, het is het meest onlogische wat er is natuurlijk, maar ja, het blijft een spelletje. Ja, eigenlijk wel. Minecraft is sowieso heel erg onlogisch. Oké, op Bedrock kun je een piglin in de fik zetten. Kan dat op Java ook? Ik denk het wel, dat moet toch ook gewoon wel kunnen? Nee, ik denk het niet. Zie je, we begonnen opeens anders, Giel. We begonnen in één keer met Bedrock. Opletten. Oké, Bedrock. We hebben weer Bedrock. Vissen in Bedrock. Oké. Waarom gebeurt er dan echt helemaal niks. Je kan geen item oppakken met een visengel. Ik kan me nog wel herinneren dat we jou aan het pesten waren. Ja, een keer in een Lucky Block race zat Toren echt al mijn items te pakken met een vishengel. Kijk, ja, in Java kan het wel gewoon. Dit is gewoon top. Nee, dit is niet top. Ja, ik wil dat het in Java net zoals in Bedrock is. Jawel, Oké, daar gaan we. Bedrock, met een boog door een deur inschieten. Kan dat? Nee. Oké, kan dat wel in Java? Nee, toch? Volgens mij wel. Volgens mij was daar iets raars mee. Ik denk niet dat het kan. Jawel, ik denk het wel. Oh, nee, oké. Nee. Laat maar. Jij had gelijk, jij had gelijk. Ja, tuurlijk heb ik gelijk. Ik bedoel, ik ben een zieke Minecraft pro. Oké. Ja, is goed met je. Een enchantment boek met fire respect. Wat? Kan je daarmee een campfire in de fik zetten? Ja, nee. Hoe dan? Op Bedrock wel, ja. Ja, maar... op Bedrock wel, maar nee, Java niet. Oké. Java nog nooit. Daarom is Bedrock zo nep. Java is beter. Ja, maar dat is zo raar. Het is zo raar. Oké, je kan dus een bed verkleuren met wol in Bedrock. Oké, dat was even heel veel bed. Oké, dan gaan we naar Java. En daar kan ik maar het niet. Zeggen. Nee, dan moet je het al met gekleurde wol craften, zeg maar. Oké, op Bedrock kan je geen ijs in de fik zetten. Nee, tuurlijk, dat is toch logisch, Giel. Oh, maar in Java wel. Ja, in Java kan je volgens mij echt elk blok in de fik zetten. Wat is dit? Heel vreemd. Een end portal en een nether portal in één. Wat, het kan gewoon? Dit ziet zo cursed uit. Dan crasht Minecraft toch gewoon? Ben ik nou gek? Ja, dat zou je zeggen inderdaad. Dit is echt super vreemd. Oké. Wow. Hij gaat hier een sign neerzetten in Bedrock. Pepernos. Ja. En je kan hem dus glow geven en een kleurtje. Oké, ja, maar dat kan ook in Java, toch? Ja, volgens mij wel. Java. Alleen zie je natuurlijk dat scherm, als je een sign typt, er wel echt anders uit bij de twee. Maar voor de rest... Klopt. Ja, maar niet echt een verschilletje, volgens mij. Volgens mij zagen de letters er ook een klein beetje anders uit. Oké. Dus hier heb je een hele hoop blokken in Bedrock. Ja, ik zie het al. Het zijn geen stacks, Giel. Het zijn geen stacks. Wat dan? Kijk maar. Je krijgt alleen maar één blok. Ah, ja. Oké, dan lijken het er veel meer in Bedrock, terwijl het eigenlijk gewoon precies hetzelfde aantal is. Precies. Kijk, oké. Oh, wat? Oh, als je dan rejoint in Java, ziet het er dus blijkbaar zo uit. Oké, dat moet ik wel een keertje proberen. Cursed. En in Bedrock. Eens even kijken. Hij gaat hier rennen. Ja, je kan natuurlijk emotes in Bedrock. Dat is zo vet. Je kan allemaal zwaaien en zo. Wist je dat niet? Wel een soort van, alleen ik had het nog nooit geprobeerd. Nee, ja, dat kan dus. Dat is echt super grappig. Een testjump. En in Bedrock... Oké, je gaat allebei dood van jumpen. Niet. Nee, ik ook niet. Lijkt me logisch toch dat je bij allebei dood gaat, oké? Okay. Je kan bij allebei waterbucket klutje.
Oké. Okay. Ja, hey Bill ook, lijkt mij. Ja, okay, tuurlijk. Ook. Dit is niet zo bijzonder, dit. Misschien dat er nog... Hé, hey, kijk, oh, deze werkt alweer niet. Het is super raar. Oké, okay, dan spring je dus op een bed en bij Bedrock niet. Hij dood. Wat? Java. En Bedrock. En Bedrock. Oh, dan moet je hem ook eerder gooien, want hij gaat niet zo snel. Inderdaad. Die Enderpearl gaat veel minder snel in Bedrock. Huh? Oké dan. Hoe waarom ga je daarvan dood met een super enchanted golden apple? Ik snap het niet. Oeh, de scaffoldings. Ik hou van scaffoldings. Oké. Slijmblok moet ook nog wel lukken. Ja, ik wou net zeggen. Ja, ik wil zeggen, dat zou heel erg raar zijn als het niet zou werken. Oké, okay, bij Bedrock. Zijn ze de sweet berries je redden van de dood? Nou, dat kan gewoon. Daar kun je vast in blijven zitten, man. Dus dat is een beetje de reden daarvoor. Dat is echt nieuw. Ik vind het wel knap dat deze gast dit allemaal kan, trouwens, al die jumps. Ja, maar ik denk dat hij er heel lang over heeft gedaan. Dit, ding. Oké, Netherboots zijn, die zijn sterker in Bedrock. En hier werkt de paard ook. Oké. Netjes. Ja, die vines werken ook inderdaad. En in Bedrock behalve in Bedrock. Het is zo apart soms. Oké, ja, op deze manier kan je natuurlijk altijd goed landen. En werkt het ook zo in Bedrock? Nee. Ja, soort kreeg wel damage, dus, nou ja. Oké, hij pakt hem op en let's go. Maar gaat het hier ook lukken? Je moet veel eerder gooien. Dat is de vraag. Oeh, ja hoor. Nice, oké. En hier kan je tijdens het springen nog een Elytra aandoen bij Java. Maar kan dat ook bij Bedrock? Eens even kijken. Ja, natuurlijk, nice. Gil. Ja hoor. Dat werkte nog best wel goed. Slow falling. Oeh. Oh, wat werkt dat? Dat is schijnbaar. Niet, joh. Oh, maar daar niet. Nee, hij kreeg te laat het effect. Oh, huh? Hoe valt het varken nog wel kapot? Dat is wel jammer. Oh, Java. Wat gaat hij nou weer doen dan? Met water? Wat gaat hij doen inderdaad? Gaat hij slapen in het water? In. Wat de hel? Ja, een lekker waterbed is er dan, man. Wie slaat er nou weer in water, maat? Ja, ik snap het ook niet zo goed. Oké. Wat gaat hij nou weer doen? Hij zet weer water neer. Maar gaat hij nu weer... wat? Nou, hij gaat drinken, Ja, dat denk ik ook. Oh, je kan er niet eens slapen dan. Oké. In Java kan je een slab boven je chest zetten en dan kun je hem gewoon nog open doen. Maar dat vind ik ook wel logisch. Ik ben wel benieuwd. Ik vind het allemaal een beetje onlogisch altijd dit. Ja, ik ook. Dit is veel realistischer. Ja, maar het is wel jammer, want je kunt wel een vette chestenkamer maken met slabs erbij. Dus ik ben er wel voor dat het blijft werken. Ja, oké, dat is waar. Wat? Oké. Dat kan dus blijkbaar. God. Dit is best wel leuk om gewoon te maken. Om mee te klooien. Maar werkt het ook voor Bedrock? Ik ben benieuwd. Misschien valt het wel gewoon neer. Oh, wat? Oh, wow. Veel hoger. Beter werkt het zelfs. Kijk, hij gaat steeds verder. Jeetje. Okay. We hebben hier cauldrons met... je kan er geen die in doen. Ja, dat is wel logisch, toch? Kan het bij Bedrock hou wel? Hou op, hoor. Hou op. Kan dat? Oh, wat? Huh? Wow, dit is wel vet. Dit moeten ze zo snel mogelijk in Java doen. Ja, dit is wel cool hoor. Hoe gaaf is dit? Dit wist ik helemaal niet. Dit is wel heel erg gaaf. Kijk, een regenboog hartje.